Welkom bij De Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Mijn naam is Jelle van Baardenwijk en vandaag is bij mij te gast wetenschapsjournalist Arnoud Jaspers. Arnoud, leuk dat je hier bent. Goedemorgen. Goedemorgen. We gaan het hebben over Remkes' rapport. Onder andere, ja. En als aanleiding om te spreken over duurzaamheid, over de stikstofkwestie. Daar schreef jij een mooi stuk over in Winia's Week. Ja. En daar heb je vaker over gesproken en geschreven. Dus leuk om je een keer hier in de studio verder te horen vertellen over hoe jij hier naar kijkt. Misschien eerst toch maar gewoon echt beginnen bij Remkes' nieuwe rapport. Wat is jou opgevallen over zijn framing van de kwestie stikstof? Misschien eerst vooraf wat mij opviel aan de ontvangst van het rapport, was dat rapport toen hij de persconferentie gaf, dat het in zo'n warm bad viel. Alle betrokkenen die zeiden, oh, eindelijk zit er weer beweging in, eindelijk worden we gehoord, eindelijk krijgen we erkenning. Ja. En dat was eigenlijk voor 95% een optische illusie. En dat zie je nu ook gebeuren. Nu men het rapport werkelijk gelezen heeft en er even over heeft nagedacht, dan zie je dus dat allerlei partijen zeggen van ja, hou nou eventjes, dit is eigenlijk een voortzetting van het kabinetsbeleid met wat bijstellingen erbij. Dus, oude wijn in nieuwe zakken. Ja, dat is inderdaad wat gezegd wordt, daar ben ik het gedeeltelijk ook wel mee eens. Remkes is iemand die zich heel trouw houdt aan de bestaande structuren. Hij zit in een bepaald frame, om jouw woord te gebruiken, over hoe je moet nadenken over de stikstofcrisis. Ik zeg dat altijd tussen aanhalingstekens, stikstofcrisis. Ja. Dus hoe je over het stikstofprobleem moet nadenken en hoe je wat Remkes als een soort onaantastbare randvoorwaarden beschouwt, dat is gewoon de hele jurisprudentie erover. De rechtszaken, wat de rechters hebben gezegd, de regels zoals die zijn vastgelegd in de natuurbeschermingswet. Nou, dat is echt een boekenkast vol met regels en jurisprudentie. Daar komt hij niet aan. Hij stapt niet buiten dat frame. Hij zegt, binnen dat frame moeten we het regelen. In ieder geval op korte termijn. En dat is volgens mij niet de goede aanpak. Maar daar kunnen we het uitgebreid over gaan hebben natuurlijk. Ja, ja, ja. Eerst dat frame maar zelf verder, of dat juridische kader zelf wat meer stipuleren. Want wat, in welke zin blijft hij binnen afspraken? Dus een van de dingen die mij opviel is dus de afspraken rond wat eigenlijk een Natura 2000 gebied is. Ja, hij maakt een soort, ik noem dat in mijn stuk ook een soort juridisch schakelbewijs. Als een rechter iets wil, althans als een officier van justitie iets wil bewijzen, dan begint hij bij stap 1. Dan zegt hij, ja, en stap 2 volgt eruit en stap 3 en stap 4, dus de verdachte heeft het gedaan. Zeg maar, zo zet Remkes een redenatie op die zegt van Nederland heeft in 1994... getekend bij het kruisje onder de habitat- en vogelrichtlijn. Dat is inderdaad een Europese wet ter bescherming van de natuur. Die Natura 2000 gebieden, dat zijn dus de gebieden die worden aangewezen door die onder die habitat- en vogelrichtlijn van dit moet beschermd worden. Dan zegt hij, oké, wij hebben getekend in 1994. Vervolgens hebben wij als Nederland, maar dat zegt hij er eigenlijk niet zo heel duidelijk bij, maar dat is wel zo, wij als Nederland hebben daarop een natuurbeschermingswet gebouwd. Daarin staat dat wij stikstof moeten verminderen en wel zodanig dat wij onder die kritische depositiewaardes in de Natura 2000 gebieden blijven. Dus moeten de stikstofdoelen zoals die geformuleerd zijn door het kabinet, namelijk in 2030 de helft totaal minder stikstofuitstoot en in driekwart van de Natura gebieden moeten we onder de kritische depositiewaarden blijven. Dat hele stelsel, dat moet dus worden uitgevoerd en die doelen moeten dus worden gehaald. Dus hij begint bij 1994 toen wij, zonder eigenlijk te weten wat de consequenties waren als Nederland, hebben onze handtekening onder die habitatrichtlijn gezet. Ja. En zegt hij, dan is het onontkoombaar dat we nu uitkomen bij, ja, eigenlijk de stikstofdoelen zoals geformuleerd door minister Van der Wal. Namelijk die de helft minder uitstoot en driekwart van de Natura 2000 gebieden moeten onder die KDW zitten. Ja, ja. Nou, ben ik het dus fundamenteel mee oneens. Hij redeneert binnen een bepaald frame, een bepaald juridisch kader. Maar je moet juist uit dat kader stappen en daar anders over gaan denken. Ja, nou laten we meteen bij die Natura 2000 gebieden
Dan even nog wat verder uit afwikkelen. Ja. Hè? Van wat, het valt op dat er heel veel zijn in Nederland bijvoorbeeld. Ja, dat is waar. Er zijn er 160 plus, 160 en nog wat. Die worden dus toch opeens allemaal even belangrijk nu. En je kunt, wat je ervoor kunt zeggen ecologisch is van ja, je wil een natuurbescherming doen. Dat moet ook eigenlijk tijdsoverstijgend zijn. Het heeft geen zin om een ecologische agenda te voeren op 10 jaar, zeg maar. Dus het is eigenlijk ergens ook logisch dat je vasthoudt aan afspraken van bijna 30 jaar geleden. In theorie, hè? Dus het is niet zo gek dat hij die veronderstelling heeft. Maar hier zijn het wel hele specifieke gebieden. Het zijn er heel veel. Ja. En de consequenties ervan zijn gigantisch. Dus kijk, toen we die lijst met 162 Natura 2000 gebieden in Nederland, die is in rond 2003, 2004 is die vastgesteld. We hebben een lijst naar Brussel gestuurd. En van dit is het. En weet je, het gekke daarvan is, je kunt, en het is nog steeds zo, dat we voegen nog steeds nieuwe Natura 2000 gebieden toe aan die lijst. Er zijn nog jongere Natura 2000 gebieden die pas een paar jaar geleden zijn toegevoegd. En iedere keer als wij er eentje bijzetten op de lijst en we sturen dat naar Brussel, zegt Brussel, oké, is gebeurd. Maar we komen er nooit meer vanaf. Er is gewoon geen mechanisme officieel om weer een Natura 2000 gebied weer tot normaal natuurgebied te verklaren. Dus te zeggen van waar niet meer die extreem strenge beschermingseisen voor gelden. Het is, er kan wel bij, maar er kan nooit meer iets af. En dan zie je dus bijvoorbeeld, nou, ik geloof dit jaar nog of vorig jaar nog is een groot gebied op de Noordzee is tot Natura 2000 gebied verklaard. Dus dat komt er dan bij, dat gaat er dus nooit meer af. Als je je houdt aan de, ja, zeg maar aan wat Europa over die Natura 2000 gebieden zegt. Het is ook interessant wat dat eigenlijk zegt over de Nederlandse politiek. Hè? Dat er dus dossiers zijn waar we eigenlijk zeggen, there is no alternative. Dit is wat het is. En de politiek dus ook zichzelf daarmee wegdefinieert. Dus de hele mogelijkheid van hoe je naar de natuur kijkt, om dat te heroverwegen, dat is niet meer denkbaar. Ze zeggen gewoon van, dit is Europa, hier, we kunnen niet anders. En dat is ook nog een retorische manoeuvre. Hè? Want ze kunnen natuurlijk wel die politieke herdefinitie maken. Dat willen ze niet. Dus ze verschuilen zich eigenlijk achter Europa. En daarmee zie je ook dus dat zo'n stikstofdossier eigenlijk dus de kritiek op Europa alleen maar laat toenemen. Want eigenlijk is het zelf een ontwijkingsbeweging. Mensen denken, en heel begrijpelijk, dat als een boerderij die naast een Natura 2000 gebied ligt weg moet, van Remkes bijvoorbeeld, hè, in zijn plan, dan denken mensen, en dat is heel begrijpelijk, want zo wordt het geframed, dat moet van Europa. Dat is helemaal niet waar. Dat is totaal niet waar. Wat moet van Europa is dat je Natura 2000 gebieden in een goede staat van instandhouding houdt. Maar dat kan van alles betekenen, want Europa schrijft niet voor hoe je dat meet en hoe je dat doet. Maar wij hebben ervan gemaakt met Nederlandse wetgeving dat je dat doet door de stikstofdepositie, dus de hoeveelheid stikstof die neerslaat in zo'n Natura 2000 gebied, door dat onder die grens te houden, onder die kritische depositiewaarde. Ja, over die kritische depositiewaarde en die stikstofwaardes, grenzen, daar wil ik graag nog wat meer over weten. Vooral omdat er in het rapport een inconsistentie zit, omdat hij eigenlijk zegt, we houden nu nog vast aan die meting van die depositiewaardes. Maar eigenlijk moeten we dat loslaten, moet dat uit de wet. En ondertussen houdt hij er wel aan vast in het rapport. Dus kun jij eens toelichten van hoe je die depositiewaardes überhaupt ziet, hoe we dat moeten begrijpen? Ja. Ik ben benieuwd hoe jij dat uitlegt namelijk. En hoe jij kijkt naar dat hij eigenlijk voorstelt om ze eruit te halen, maar ondertussen via het kattenluikje komen ze het rapport weer binnen. Dus wat is dit eigenlijk? Wat is het argument precies? Dat vind ik een vreemd verhaal van Remkes. En misschien eerst even een beetje achtergrondinformatie over, kijk, die kritische depositiewaardes, dat is dus deels door wetenschappelijk onderzoek en een beetje ook door natte vingerwerk van wetenschappers zijn vastgesteld hoeveel stikstof mag er neerslaan op een bepaald soort natuurgebied. En dat hangt af van wat voor landschap. Hè. In duinen mag veel minder neerslaan dan in bossen enzovoort. Dus er zijn wel 100 kritische depositiewaardes vastgesteld voor 100 verschillende typen landschap. Dus per Natura 2000 gebied wordt er gekeken naar wat voor landschap hebben we daar. En daar hangen ze dus een KDW, een kritische depositiewaarde aan. En nog heel precies, van wat is het nou precies? Het is een
Zo'n KDW is een soort maxgrens. Ja, het is het. Die fictief is of factief? Het is een grens. Het is het aantal kilo's stikstof wat per hectare per jaar mag neerslaan in zo'n gebied. En het rare is ook dat eigenlijk niet gemeten wordt. Er wordt zelden of nooit gemeten hoeveel stikstof er neerslaat in een Natura 2000 gebied. Het wordt allemaal berekend met een model. Dat is het fameuze ARIES-model van het RIVM. Dus het is gewoon een computermodel wat voor heel Nederland uitrekent hoeveel stikstof slaat waar neer. Als uit die berekening komt dat er op een bepaald Natura 2000 gebied te veel stikstof neerslaat, dus hoger dan die KDW, dan wordt er gezegd, rondom dat Natura 2000 gebied moeten er dus stikstofbronnen weg. Nou, en dat zijn in de praktijk zijn dat dus boerderijen, vooral veehouders. Die stoten relatief veel stikstof uit, dat wil zeggen veel ammoniak. Dus die moeten dan weg om de berekende stikstofdepositie op dat Natura 2000 gebied omlaag te brengen. Dus er wordt vaak gezegd dat het een meetmethode is. Nee, het is een berekeningsmethode. En het is allemaal gebaseerd op een computermodel. Ze proberen dat wel te eiken met metingen. Dat wordt voor een deel ook wel gedaan. Het is wel weer raar dat wetenschap hier dus vanuit het model blijft denken en haar opdracht om de empirie te bestuderen niet echt serieus neemt. Maar het is ook heel belangrijk om de wetenschap niet als een monoliet te zien. Hè? Want er zijn ook wetenschappers die zeggen en zelfs het Planbureau voor de Leefomgeving zegt in een rapport, dat model en die hele modelleringsmethodiek is niet geschikt om op zo'n detailniveau, dus per boerderij naast een Natura 2000 gebied, om uit te rekenen wat die stikstofdepositie is. Dus je kunt wel, zo'n model, dat kun je redelijk eiken en ervoor zorgen dat over heel Nederland of per provincie dat het ongeveer klopt. Dat wil helemaal niet zeggen dat het ook klopt dat je deze boerderij weg moet halen naast dit Natura 2000 gebied om de stikstofdepositie onder die kritische depositiewaarde te krijgen. Nou, dit heeft enorme consequenties voor zijn voorstel om dus 500 tot 600 piekbelasters aan te zetten tot een transformatie naar een ander type bedrijf. Want dat is uiteindelijk lastig te bewijzen dat die correlatie tussen een piekbelaster en een Natura-gebied zo scherp is als men graag zou willen. Klopt. Nog even één stapje terug. Want je vroeg naar die inconsistentie van Remkes in dat rapport over wel of niet KDW. Ja. Wat hij doet is, hij onderscheidt dan eigenlijk een korte termijn. Dat is 1 jaar. Dat is die fameuze 1 jaar waarin die 500 piekbelasters zouden moeten worden gestopt. En een wat middellange termijn. En dan zegt hij, in dat eerste jaar ga je dus met die KDW's en die modelberekeningen ga je vaststellen wie die 500 piekbelasters zijn. Dus dat zijn boerderijen die vlak naast Natura 2000 gebieden liggen. Die probeer je dan binnen een jaar weg te werken. Dan heb je de stikstofdepositie op die Natura 2000 gebieden onder de KDW gebracht voor veel gebieden. En dan zeg je, volgens Remkes, op de middellange termijn, we moeten van die KDW's af. We moeten niet meer die KDW's gebruiken om de belasting van de natuur te berekenen of te modelleren. Ja, ik vind dat heel inconsistent. Eerst ga je een jaar lang op grond van die KDW, ga je proberen 500 boeren weg te werken. Maar is die KDW misschien niet... En dan stap je van die KDW af voor het vervolg. Dat was mij ook opgevallen in het rapport en ik ben blij met deze uitleg die het weer net wel beter onder woorden brengt dan wat ik zou kunnen. Maar wat ik er lastig aan vind is die KDW niet gewoon een indicator en dat Remkes denkt van ik moet nu een manier van analyseren pakken. Maar eigenlijk komt het vrij dicht voor hem bij gezond verstand om te zeggen de piekbelasters gaan eruit. Dus is het echt een inconsistentie? En of zou die niet gewoon ook met natte vingerwerk eigenlijk vrij logisch uitkomen bij een beslissing om op korte termijn de piekbelasters eruit te gooien? Is dat niet eigenlijk geredeneerd vanuit het denkkader ook heel logisch? Als je dat kader van we modelleren de stikstofdepositie en we gebruiken de KDW's om te kijken of die stikstofdepositie al of niet te hoog is, binnen dat hele denkkader is het logisch om te zeggen, dan gaan we eerst proberen de piekbelasters eruit te halen. Want dan gaat de totale stikstofdepositie omlaag. Ja. En het is ook wel zo, ik zeg net van per boerderij kun je eigenlijk niet erop vertrouwen dat model het precies goed krijgt. Maar als je een paar honderd boerderijen beschouwt, dan zal het model wel een redelijke schatting geven van hoeveel stikstofdepositie je dan weghaalt als je die 500 boerderijen weghaalt.
Dus binnen dat frame kun je zeggen, oké, dat kan je doen. Maar als je dat doet, dan zou ik zeggen van, haal dan die 500 piekbelasters. Probeer die op een goede manier, ook op een sociale manier, te laten stoppen. Nou, dat wil je wel. Nou, ik zeg, als je dat doet, doe dat dan zo. En zeg dan ook van, dan zijn daarna die stikstofdoelen van de helft van de stikstofuitstoot moet weg. Laat die dan varen. Kijk wat je redelijkerwijs kan doen. Nou ja. En ga niet op die fundamentalistische manier door met de totale stikstofuitstoot van Nederland moet nog een keer gehalveerd worden. Want dat is natuurlijk ook belangrijk om te weten, dat de stikstofuitstoot van Nederland is al gehalveerd. Sinds de stikstofuitstoot was in de jaren 90 het hoogst. Die is gehalveerd, nou meer dan gehalveerd sindsdien. Nou. Dus er is al meer dan de helft van afgehaald. Maar naar Europese maatstaven is die nog steeds heel hoog. Nee, dat is dus het grappige. Daar heeft Europa geen maatstaven voor. Dat is ook heel verwarrend. Europa... Maar dat zijn de kaartjes die je steeds in de krant ziet en op tv. Ja, en dan is hier zo'n rood bevlekt Nederland. Ja, en dan denkt iedereen, goh, we maken het ook wel heel bont. Ja, en dat is ook het verwarrende. En die verwarring die wordt ook bewust in stand gehouden door milieubewegingen. Europa stelt eisen aan hoeveel stikstof er in de lucht mag zitten die wij inademen. En dan gaat het vooral om NOx, hè? Dus dat is stikstofoxide die komen uit de uitlaatpijpen van auto's en uit schoorstenen. Schiphol, Tata. Ja, en dat is stikstof die verspreidt zich min of meer egaal over het hele land en dat ademen wij in. Nou, daar zijn normen voor van hoeveel stikstof mag er in de lucht zitten die jij en ik nu inademen. Ja. Nederland blijft ruim onder die norm. Dus wij hebben Europees helemaal geen probleem met stikstof die in de lucht zit. Ja, dat is die NOx. Ja. Maar die ammoniak... Ja, en ammoniak is dus wat voornamelijk door de landbouw wordt uitgestoten. Die slaat voor een groot deel in de directe omgeving neer. Dus zeg in een kilometer om de boerderij heen. Dus als je dan naast een Natura 2000 gebied ligt, geeft dat een probleem met stikstofneerslag in zo'n gebied. Ammoniak is weer helemaal geen probleem voor de lucht die jij en ik nu inademen. Want dat zit er gewoon helemaal niet in. Ja. Of heel weinig. Ja. Dus... Maar je betwist eigenlijk dat Nederland een groot uitstoter van ammoniak is. We zijn wel een grote uitstoter, maar Europa bemoeit zich daar niet mee. Althans, niet wat de luchtkwaliteit betreft. Dus dat maakt het zo ingewikkeld. Europa bemoeit zich weer wel. Europa hoeft zich er ook niet mee te bemoeien, Arnoud. Het is de argumentatie van inderdaad vaak de ecologische beweging en ook gewoon het kabinet. Ja. Dus VVD-66-kabinet, dat bepleit dat we dit serieus moeten nemen. En daar is dan... is ook weer politieke vrijheid. Weer het frame van het moet van Europa. En dan wordt er gezegd, ja, Europa vindt dat wij te veel stikstof uitstoten. Maar dan moet je wel even goed kijken waar... je hebt stikstofuitstoot naar het water. Hè, dan heb je het over nitraat, dat spoelt uit naar het oppervlaktewater. Daar zegt Europa wat over. Maar we voldoen aan de norm. Europa zegt wat over NOx in de lucht... Ja. Daar voldoen wij ruimschoots als Nederland aan de norm. Dat is wel curieus eigenlijk dat we daar aan voldoen. Dus in die zin is het niet zo dat wij hebben Europees in die zin geen stikstofprobleem. We stoten wel veel stikstof uit, maar we blijven in dat opzicht blijven onder de norm. En dan bemoeit Europa zich daar niet mee. Ja. Even langs een andere as. Dus we hebben nu dan die KDW's opgehelderd. We hebben al wat over de bestuurlijke problematiek van het verschuilen achter argumentaties dat het eigenlijk door Europa komt van Rutte en Kaag. Ja. Hebben we al een beetje op tafel gekomen. Zo meteen nog op terug wat mij betreft. Een andere as in het rapport die ik graag met je zou willen ophelderen is de verhouding tussen ruimtelijke ordening en bouw en het stikstofdossier. Want je ziet dus nu dat er een... We zitten eigenlijk, gek genoeg heeft men, de krantenlezer, heeft recent ontdekt dat we qua bouwen in Nederland in een uitzonderingssituatie zitten. Dus we mogen eigenlijk, hoewel het niet kan, wel bouwen. En binnenkort verdwijnt eigenlijk deze gedoogconstructie. Je bedoelt de bouwvrijstelling? Juist, ja, de bouwvrijstelling. Zo heet dat, de bouwvrijstelling, ja. Nou, en dat is wel een opmerkelijke relatie die ook Remkes dus heel erg legt. Dus de boeren moeten stoppen niet alleen met het oog op... Een duurzaamheidsstandpunt, maar ook wat daarmee samenhangt, dat we dan niet meer genoeg kunnen bouwen. Dus terwijl er een woningnood is in Nederland, dus het is een fors tekort aan woningen en aan woongebied,
En dat brengt hij dus ook wel tactisch in als argumentatie. Dus je ziet dat we ons binnen die Natura 2000 gebieden ophangen aan een bepaald soort landbouw dat we nog kunnen hebben, maar ook een beperkte bouwvrijheid. Ja, het is een misschien even apart over die bouwvrijstelling eerst iets vertellen. Graag. Toen in 2019 was die beroemde rechtszaak van Johan Vollenbroek bij de Raad van State, waarbij het PAS, het programma aanpak stikstof, werd buiten werking gesteld. Dat was de stikstofcrisis. Hè. Toen was er ineens, zoals dat heet, geen stikstofruimte meer. En werden al die vergunningen voor bouwprojecten en voor boerderijen die wilden verbouwen of uitbreiden, die werden allemaal vernietigd of ongeldig verklaard. Dat was die geruchtmakende rechtszaak in 2019. De trigger van deze hele discussie eigenlijk. Toen was het dus zo dat er ook helemaal niks meer gebouwd mocht worden. Want als je bijvoorbeeld een woonwijk bouwt, dan tijdens de bouw, rijden de vrachtauto's af en aan en zo, de graafmachine is bezig, die stoten een beetje stikstof uit. Zelfs dat mocht niet meer. Terwijl daarna, als het klaar is, als de bouw klaar is, dan heb je een woonwijk daar staan, die stoot eigenlijk helemaal geen stikstof uit. Ja, uiterst miniem. Dus het ging alleen maar om een tijdelijke uitstoot die per definitie eindig was. Die hield gewoon een keer op, namelijk als de bouw klaar is. Toen is er een soort reparatiewetgeving gebeurd, waarbij gezegd is, dit is toch wel echt al te zot, dat zelfs dat niet meer kan. En toen is er een bouwvrijstelling in de wet gezet. Dat houdt in, als je iets bouwt, dan heb je tijdelijk wel stikstofuitstoot door het bouwen. Maar als het daarna per definitie ophoudt, omdat gewoon de bouw klaar is, dan hoeft dat niet mee te tellen. Dan mag je die stikstof nog uitstoten. Voor het grotere goed van, dan hebben we tenminste een woonwijk. Dat is de bouwvrijstelling. En nu is bij de Raad van State ligt nu, die hebben beloofd deze maand met een vonnis te komen. Want die bouwvrijstelling is ook weer aangevochten bij de rechter door dezelfde partij die dus dat PAS heeft laten vernietigen. Dat is Johan Vollenbroek van Mobilization for the Environment. Diezelfde Johan Vollenbroek heeft die bouwvrijstelling ook weer aangevochten. En men denkt nu, maar niemand weet dat, want de rechters zijn nog aan het schrijven. Die zijn nog hun vonnis aan het schrijven. Men denkt dat die rechters ook die bouwvrijstelling weer gaan cancelen. Wat betekent dat we terug zijn bij de situatie direct na 2019, dat er helemaal niets meer mocht. En dat is de bouwvrijstelling. Ja. Zou toch wel heel opmerkelijk zijn, hè, als je in zo'n situatie terechtkomt als Nederland. Ik vind het persoonlijk echt het toppunt van waanzin. Dat je, als je dus een kleine, echt een hele geringe stikstofuitstoot hebt tijdelijk, omdat je iets aan het bouwen bent. Gebruiken het als breekijzer om die boeren te laten stoppen. Dus de ecologische. Ja, het gaat zelfs nog verder. Als je het hebt over Johan Vollenbroek en zijn MOB, dan. Het is bijna alsof, maar dat is dan mijn interpretatie, dat vul ik in. Het is bijna alsof hij heel Nederland terug naar de 19e eeuw wil. Hij wil eigenlijk bijna alles onmogelijk maken. Ook industrie, ook vliegverkeer. Hij wil gewoon dat we teruggaan naar een agrarische samenleving, zo ongeveer zoals we die in 1900 hadden. Dat zegt hij niet natuurlijk, dat is mijn interpretatie. Maar als je ziet waar hij zich allemaal tegenaan verzet. Want in dit geval, met die bouwvrijstelling, die rechtszaak, die gaat nu specifiek over een project om CO2 op te slaan in de bodem van de Noordzee. En dat is juist bedoeld om de klimaatdoelstellingen te halen. Dus hij procedeert ook tegen een project wat bedoeld is om Nederland klimaatneutraler te maken. Dat probeert hij ook onmogelijk te maken met de stikstof als breekijzer. Dus dan denk ik van, dat is toch wel de waanzin ten top. Je zou toch verwachten dat mensen die zich hard maken voor natuurbescherming, daarachter staan dat Nederland klimaatneutraler wordt, wat je verder ook van het project mag vinden. Maar dat is dus niet zo. Hij gaat gewoon tekeer tegen alles waarmee hij maar eigenlijk dingen lam kan leggen. Ja, dat is echt een ecologisch activist. Ja. Even een vraag over jou, ook jouw beroepsopvatting als wetenschapsjournalist. Mm-hmm. Als je nu kijkt naar het huidige beleid en de analyse van Remkes, wat vind jij de grenzen en de overgrenzing van wetenschap eigenlijk vanuit jouw journalistieke perspectief? Mm-hmm. Want hier hebben we het dus eigenlijk over, zo kom ik op mijn vraag,
over dus de invloed van de ecologische beweging op beleid. Ja. Wat is de wetenschappelijke status hieromheen? Ik bedoel, het zijn normatieve opvattingen duidelijk van zo'n activist. En de wetenschap wordt ook gebruikt om die te legitimeren. Maar voor een deel zal de wetenschap het er ook wel mee eens zijn. Ik bedoel, iedereen die kan wel aanvoelen dat er behoorlijk veel wordt uitgestoten door Schiphol. En dat er iets moet gebeuren aan hoe veehouderijen uitstoten. Daar kun je ook met gezond verstand wel op komen. Hè? Dus dat zal ook wetenschappelijk gezien nog wel best beargumenteerd. Maar kun je daar nog eens op je gedachten over laten gaan? Van wat is de rol van wetenschap hier nu eigenlijk in ten opzichte van het activisme zoals je dat net beschrijft? Want het lijken twee belangrijke bronnen te zijn van ook hoe Remkes zelf denkt, hoewel ze allebei dus ongearticuleerd zijn. Nou ja, in het algemeen wordt er veel te vaak gezegd, de wetenschap heeft gesproken, dus is dit het beleid en dus moet dit worden uitgevoerd. Dat geldt niet alleen voor stikstof, geldt ook voor klimaat, dat geldt voor corona, dat geldt voor zoveel dingen. Politici en actievoerders hebben tegenwoordig door dat je moet zeggen dat de wetenschap het zegt. Want dan word je geloofd, dan heb je de gezag. In het geval van de stikstof is het... Kijk, dus, natuurlijk zijn er wetenschappelijke feiten. Er is heel goed onderzocht dat als de stikstofdepositie heel hoog is, dat dat ongunstig is voor bepaalde soorten natuur. Dat is onderzocht en dat zijn wetenschappelijke feiten die ik niet aanvecht en die bijna niemand aanvecht. Maar de vraag is hoe je ze waardeert. Hè? Dat zijn snippertjes wetenschap die wat mij betreft onomstreden zijn. Maar hoe vertaal je dat naar beleid en hoe waardeer je dat naar hoe je dat afweegt tegen sociaal-economische kosten? Dat is geen wetenschap. Dat is politiek en dat moet ook. Als politiek moet je afwegen wat is de waarde van het een, wat is de waarde van het ander. Hoe erg vinden we dit of dat effect? En hoe erg vinden we de maatregelen die je eventueel neemt om dat dan te voorkomen? Want alles heeft bijwerkingen. Net als met een medicijn. Elk medicijn heeft bijwerkingen. Elke maatregel die je neemt om bijvoorbeeld de natuur te beschermen of om energie te besparen of noem het allemaal maar op, heeft gewoon bijwerkingen. En dat moet je als politiek moet je dat afwegen. En dan kan je niet zeggen van de wetenschap zegt het, dus wij moeten dit doen. Maar dit is echt cruciaal, want je merkt nu dat in het stikstofgesprek, dat wordt gevoerd vooral door Remkes nu weer een document inzet als gespreksinhoud, dat hij juist eigenlijk heel erg gedepolitiseerd spreekt. Dus hij doet eigenlijk toch maar zeer beperkt, laat hij zien dat die waardeafweging gemaakt moet worden. Ja. Hij gaat eigenlijk uit van bepaalde modelmatige keuzes, dus... Wat is een Natura 2000 gebied? Wat zijn die KDW's? Daar wil hij wel wat aan sleutelen. We hadden het net over. Is voor een deel ook niet helemaal consistent en navolgbaar. Voor een deel ook weer wel. Maar dat er een waardeafweging moet worden gemaakt. Dus wat is natuur nog in dit land? Ja. En om met het bekende gedicht te spreken. En wat is de rol van industrie, van het boerenbedrijf? En wat zijn daar de waardes van? Anders dan alleen maar eigenbelang en winstmaximalisatie, aandeelhouders... waardeomvang, namelijk van die mensen wonen al heel lang op die boerderijen. Die hebben ook in het lokale MKB een functie te vervullen. Dus er zijn trickle-down effecten, hè, zoals dat tegenwoordig weer opnieuw heet. Ja. Vanuit die boer, dus die waardeafweging, die is inderdaad politiek, hè, zou je kunnen zeggen. En die wordt niet meer gemaakt. Nee, die wordt weggedefinieerd zelfs. En je noemde de ecologie. Kijk, ik heb het dan vaak wel gemakshalve over de ecolobby. Nou, dat is niet een club met een kantoor in Den Haag. Dat zijn allerlei groeperingen, maar alles bij elkaar. Kun je wel spreken van de ecolobby, omdat er een soort consensus is onder ecologen en natuurbeschermers en ook heel veel beleidsambtenaren op ministeries en zo, en allerlei milieuonderzoeksbureaus. De consensus is dat ecologische waarde is niet te vergelijken met alle andere waarden, dus economisch of sociaal. Ecologische waarde is onmeetbaar of eigenlijk oneindig groot. En als je een beslissing maakt over moet in dit Natura 2000 gebied, moet daar het gentiaanblauwtje behouden blijven, dat is een bepaalde vlindersoort, dan mag economische afweging mag geen rol spelen. Dus als daaromheen om die reden 100 boerenbedrijven moeten verdwijnen, dan moet dat maar. Want de waarde van het behoud van die ene diersoort of die ene plantensoort staat niet
mag niet ter discussie staan. En dat staat ook letterlijk in de wet. Er staan op diverse punten in de natuurbeschermingswet en ook staat dan letterlijk bij het aanwijzen van doelsoorten, dus zo'n soort die dan behouden moet blijven, spelen alleen ecologische overwegingen een rol. Er wordt expliciet ontkend dat het wel eens te veel zou kunnen zijn. Dat de schade die je aanricht door met alle geweld zoiets te willen behouden, dat die schade wel eens te veel zou kunnen zijn. Dat kan niet bestaan volgens ecologen. In ieder geval ga je dus naar een staatsrechtelijke inrichting die begint te lijken op een ecocratie. Ja, een soort ecodictatuur. Ja, hoe zou je dan, want voordat we nou daar al te cynisch over worden, want duurzaamheid is voor mij ook een belangrijk thema, dus ik denk niet dat het biodiversiteit is bijvoorbeeld, denk ik, erg belangrijk, is ook vrij onomstoten dat je dat slinkt. Maar de vraag is... Het beeld in Nederland is best genuanceerd hoor, maar ga verder met je vraag. Hoe kun je nou... Nou ligt het maar even toe zo meteen hoe dat best genuanceerd is. Mm-hmm. En hoe zou je naar een andere typering kunnen van natuurgebieden dan Natura 2000? Wat zouden dan variabelen kunnen zijn? Zodat je ook uiteindelijk naar een situatie kunt waarin die andere waarden, laten we ze dan maar even economisch noemen, maar ook maatschappelijk, dat je die ook kunt blijven realiseren. Moet je dan zeggen bijvoorbeeld, nou de helft van die Natura 2000 gebieden zijn gewoon te veel geweest en... Je kan het verder handhaven, of kun je zeggen van ja, je moet naar een Natura 2022 gebied toe. Uh-huh. En dan kijk je op een andere manier naar de lokale exoten. Want daar zou het om gaan. Hè? Je wil niet alleen maar bramen struiken. Ja. Hè, zoals in het Diemerbos of zo. Ja, natuurlijk. Dat cliché wordt vaak opgevoerd. Zo van dan als we nu niet drastisch het plan van de wal uitvoeren, hebben we in Nederland alleen nog maar bramen struiken over. Dat is echt een karikatuur. Maar goed, er blijft echt nog een heleboel heel diverse natuur over, ook als we niet dat radicale beleid zouden voeren. Je schijnt bijvoorbeeld in Nederland een enorme ontwikkeling gehad te hebben in bossenveelzijdigheid. Dus de bossen, de bossen doen het vrij goed. Ik heb hier ook een keer een bosarchitect eigenlijk, Simon Klingen. Voor de kijker kun je nog terugzoeken. Die vertelt heel mooi over hoe Nederlandse bossen ontstaan zijn. En die laat ook wel zien dat er een vrij constructieve, positieve ontwikkeling is van bossen. Dus dat is een voorbeeld van hoe biodiversiteit wel Het beeld is heel genuanceerd, maar er wordt door de ecolobby enorm gefocust op die paar soorten natuur en die gebiedjes natuur in Nederland waarmee het niet zo goed gaat. Maar even kijken, je vroeg naar een... Hoe kan je nou gewoon anders nadenken over natuur en biodiversiteit in Nederland? Kijk, het meest fundamentele zou zijn dat we eens kritisch kijken naar welke Natura 2000 gebieden zijn nou voor ons, voor de Nederlandse natuur, echt belangrijk. Want er zijn gebiedjes bij die zijn maar een paar vierkante kilometer groot. En daar zit dan één vennetje in, één meertje, wat zo groot is als een gemeentezwembad. En waar dan een bepaald soort waterplantje staat wat verder in Nederland bijna niet meer voorkomt. En dat dan met alle geweld beschermd moet worden. En geweld is bijna letterlijk. Hè. Soms graven ze dat hele gebied af en zetten ze het onder water en nou, noem het allemaal maar op. Om de natuur te herstellen, zoals dat dan heet. Maar goed, je zou echt eens kunnen kijken naar die 162 Natura-gebieden. Sommige ervan zijn belangrijk. De Waddenzee is belangrijk. Is ook heel groot. De Veluwe, belangrijk. Is ook heel groot. Maar die tientallen piepkleine gebiedjes die versnipperd over Nederland liggen, die dus een enorme struikelblok zijn voor om gewoon landbouw te doen of te bouwen. Eigenlijk zouden we daarvan af moeten. Maar dan moet je dus wel dan moet Mark Rutte echt naar Brussel, naar Europa zeggen, jongens, we hebben 20 jaar geleden iets heel erg fout gedaan en daar willen we vanaf. Want dat kan volgens de Habitatrichtlijn nu officieel niet. Maar goed, dan zeggen ze altijd, het moet van Europa en daar hebben we niks meer in te brengen. Kijk eens naar begrotingsregels. Er zijn ook Europese begrotingsregels die continu worden gebroken en bijgesteld. Maar dat is politiek, heroverwegen van afspraken. Natuurlijk. Als Rutte wilde, dan zou hij het op zijn minst kunnen proberen. Maar hij wil zijn vingers er niet aan branden. Dus dat is het meest fundamentele. Dat je gewoon zegt, we gaan heroverwegen. We gaan die 162 Natura 2000 gebieden terugbrengen naar, zeg, 100 of zo. En dan zou je namelijk driekwart van je stikstofprobleem, zoals het nu gedefinieerd is, met die KDW's, zou je kwijt zijn.
Dat is het meest fundamentele. En dan heb je het nog niet eens over in absolute aantallen, zeg maar, hectare, heb je het nog niet eens over een halvering? Heb je het over een paar honderd vierkante kilometer Nederland, wat dan geen Natura 2000 gebied meer zou zijn. Ja. Dat wil niet zeggen dat je dat dan allemaal asfalteert. Dat blijft gewoon natuurgebied. Alleen, je hebt niet meer die extreem strenge beschermingsnormen daar. Dus het blijft wel natuur, maar ja, andere natuur. En dan inderdaad, dan zal er ook wel eens een braamstruik staan. Het grote schrikbeeld, hè, dat er ook wel brandnetels en braamstruiken groeien. Nou, best. Dat is echt niet het enige wat er dan nog groeit. En daar komen ook nog gewoon dieren en insecten voor. Maar het is wel natuur die je dan krijgt die afwijkt van de wensnatuur van staatsbosbeheer of van natuurmonumenten. Ja, ja. En dat gaat dus over een paar honderd vierkante kilometer Nederland. Hè? Echt niet half Nederland of een kwart van Nederland. Daarvoor zou je dus echt naar Europa moeten, omdat dat in strijd is met de habitatrichtlijn. Minder fundamenteel is gewoon dat je per gebied kun je aanpassen welke soorten je in dat gebied nou eigenlijk wilt behouden. Want dat is ook een keuze die Nederland zelf maakt. Hè. Er komen in zo'n Natuur 2000 gebied komen een aantal soorten voor die zijn heel gewoon, die hoef je niet te beschermen. Sommige zijn wel speciaal, die zijn vrij specifiek voor dat gebiedje. Maar daar worden ook voortdurend keuzes in gemaakt. Er komen soorten bij, er gaan soorten af. En dat wordt allemaal gedaan door natuurbeheerders en door ecologen. En door adviesbureaus die zeggen van nou, die plant die daar staat, die is toch wel heel bijzonder. En die draagt bij aan de instandhouding van deze soort in Nederland. Dus die moet ook op die lijst. Wat enorme consequenties kan hebben voor wat je dan nog in de omgeving mag doen. Ja. En wat er in dat natuurgebied zelf moet gebeuren. Want dan kan dat betekenen dat een andere soort plant gewoon moet worden uitgeroeid. Want dat is een concurrent van die beschermde soort. En dat mag niet. Dus maken we allemaal zelf keuzes in. En daar kunnen we wel als Nederland nog veranderingen aanbrengen. En dat heeft eigenlijk te maken met dat er bestuurders zijn die zeggen van, ik interpreteer nog een keer wat ecologen voorstellen. Ja, dus nu is het eigenlijk de heerschappij van experts, technocratie, een soort techno-ecocratie. Een bepaalde school van ecologen en ook allerlei natuurbeschermingsclubs. En die hebben natuurlijk wel een vrij brede, redelijk breed draagvlak in de samenleving. Ze hebben leden, ze hebben... En waarschijnlijk hebben ze ook veel vakmanschap en is het ook logisch te volgen welke keuzes ze maken. Het gaat er meer om dat wat zij voorstellen nog een keer wordt afgewogen. Dat volgens mij. Precies. Want er is veel vakmanschap en als een ecoloog zegt van plantje X in dit natuurgebied is heel bijzonder voor Nederland. En als we het hier niet beschermen, dan is er een kans dat het uit Nederland verdwijnt. Dat kan allemaal waar zijn. Ja. Maar en misschien moet je het ook volgen, hè? Arnoud, even voor de duidelijkheid. Maar ja, je moet... Vervolgens vindt er geen afweging meer plaats van ja, lekker belangrijk of ja, is het wel heel belangrijk. Ja. En daar zie je echt extreme voorbeelden van. Als ik er nog één mag noemen. Graag. We hebben in Nederland er bestaat een muizensoort, dat is de Noordse woelmuis. En die komt in heel Europa voor, overal, alle Europese landen. En in Nederland hebben wij een variant van de Noordse woelmuis. Dat is de... Ja, ik ben even de officiële naam kwijt, maar we hebben een eigen Nederlandse variant van de Noordse woelmuis. Die ziet er precies hetzelfde uit, maar die deskundigen kunnen die onderscheiden van de ordinaire Noordse woelmuis. Dan zijn er zes Natura 2000 gebiedjes in Nederland waar de Noordse woelmuis, Nederlandse variant, nog voorkomt. En dat is niet eens officieel biologisch een aparte soort, hè? Het is een ondersoort. Nu is gezegd door de Nederlandse ecologen, die Nederlandse ondersoort moet behouden blijven. Nou, dat houdt in dat je in een stuk of 6-7 Natura 2000 gebieden moet je bijvoorbeeld de waterstand helemaal verhogen of verlagen. Je moet concurrenten ook uitroeien. Die moeten, andere muizen moeten bestreden worden. En dat ga je allemaal doen omdat je als Nederland beslist dat je graag een Nederlandse ondersoort van de Noordse woelmuis wilt behouden. Dat zijn keuzes die je helemaal niet hoeft te maken. Nee. Dat is worden gemaakt door clubjes, ecologen en natuurbeschermers, voor wie dat soort waardes eigenlijk oneindig zijn. Niet mogen worden afgewogen tegen andere kosten en andere waardes. Ja, ja. Dat is een interessant punt dat je maakt. Dus het onvermogen van de ecologen om nog in dilemma's te kunnen denken. Maar het is ook een bestuurlijk onvermogen om die mensen
om hun kennis nog te kunnen interpreteren. Die ecologen die hebben natuurlijk ook een goed recht en het hoort bij een expertise. Ze mogen dat allemaal zeggen, ze mogen ervoor pleiten. Ja. Maar de rest van bestuurlijk Nederland heeft het terrein gewoon verlaten, als het ware. Die bemoeien zich daar niet meer mee. Die zeggen van, oké, dit moet dus gebeuren, want de wetenschap zegt het. Ja, wat een naïviteit. Ja. Als jij nou, Arnoud, nu deze casus zou vergelijken met wat er nog komt de komende jaren, want het kwam natuurlijk wel als donderslag bij heldere hemel voor het grotere publiek, deze hele discussie, met name de samenhang tussen bouwvrijstelling en stikstof en nu wat dat betekent voor het boerenbedrijf. Andere mensen zeggen, jongens, deze discussie is al 20 jaar oud, hij is 20 jaar genegeerd, daarom is het nu zo'n donderslag. Maar is het zo dat de manier waarop dit zich ontwikkelt, dat dit zich gaat herhalen in andere dossiers? Waar kijk jij nog naar uit? Of wat vrees jij nog dat er ontstaat te gebeuren? Ja, precies. Nou, wat eraan komt is de Europese waterrichtlijn. Ik weet niet of ik het precies helemaal goed zeg, hoor. Maar er is dus een Europese richtlijn voor oppervlaktewater. Dus meren en sloten en het grondwater. En dat noemde ik net ook al, van hoeveel stikstof daarin mag zitten. Het gaat om nitraat. Nitraat is een stikstofverbinding. En nitraat komt in dat lost op in water, dus dat komt in het grondwater en in meren en sloten terecht. Ja. Nou, er is een Europese norm voor hoeveel dat mag zijn. Die normen, dat is wat je ook altijd ziet in de tijd, die normen worden altijd telkens verder aangescherpt. In 2027, over 5 jaar, we hebben nog 5 jaar, moet het Nederlandse oppervlaktewater aan die verscherpte normen voldoen voor hoeveel nitraat er in het water mag zitten. Nu voldoen we namelijk nog aan de norm, grotendeels. Er zijn wel piekjes waarbij we er overheen gaan, maar grosso modo voldoen we gewoon aan de Europese norm voor de waterkwaliteit, wat betreft nitraat. In 2027 kan ik je op een briefje geven dat Johan Vollenbroek van MOB weer naar de rechter rent, om af te dwingen dat er op allerlei punten weer allerlei dingen niet mogen, omdat die nitraat uitspoelen naar het oppervlaktewater. Er wordt nu al, dat voorspel ik niet alleen hoor, er wordt overal al gezegd van in 2027 zitten we weer diep in de shit, omdat overal dan het water weer zogenaamd te vies is. En boeren stoppen, allerlei lozingen mogen niet meer. Maar met het woordje zogenaamd kwalificeer jij het ook als onredelijk? En je zei net ook even van de eisen die wij stellen aan de kwaliteit van water, die nemen hand over hand toe, dus je suggereert daarmee ook van, we zijn te streng. Nou ja, Europa, hè, het is goed dat er allerlei normen zijn voor waterkwaliteit, voor luchtkwaliteit, want zeker in het verleden, als je 30, 40 jaar terugkijkt, was alles gewoon veel viezer dan nu. Toen zijn er normen gesteld en toen is er gewoon terecht heel veel aan gedaan. Dus dat is ook wat je noemde, dat er vaak wordt gezegd, ja, we hebben dit stikstofdossier 20 jaar voor ons uitgeschoven. Dat is niet waar, want in de afgelopen 20 jaar, of laten we zeggen de afgelopen 30 jaar, is dus de stikstofuitstoot gehalveerd. Er is al heel veel gedaan. Dus het is in die zin gewoon niet waar dat Nederland dat allemaal maar voor zich uitgeschoven heeft. Nee, de stikstofuitstoot is sterk verminderd, de waterkwaliteit is ook sterk verbeterd. Maar de normen gaan gewoon nog harder omlaag. Dus je kunt zeggen dat we de race met de steeds sterker verscherpte normen aan het verliezen zijn. Hm. Ja, en dat vind ik. Ja, dat heeft zijn eigen dynamiek in de ministeries en de bestuurlijke instellingen. Hm. En in de wetenschap, want jij bent wetenschapsjournalist. Hoe kijk je, als je wetenschappelijke papers leest, als je met wetenschappers praat, is dit dan een stevige hypothese die je hebt, hè? Dat is het moeilijke. Kijk, als je, laten we als voorbeeld dus weer even de stikstofoxide in lucht, dus die wij inademen. Daar heb ik net genoemd, daar is een norm voor. Ja. Dat mag nu, 40 microgram per kubieke meter zijn. Dat is heel weinig. Als je dan wetenschappelijk gaat onderzoeken, dat is onderzocht, van wat doet 40 microgram stikstofoxide per kubieke meter nog op mensen die dat inademen. Nou, dan vind je dus wel een bepaalde invloed op de gezondheid, maar dat is natuurlijk een glijdende schaal. Hè? Als je heel veel stikstof in de lucht hebt, is de schade groot. Dat neemt natuurlijk af naarmate de hoeveelheid stikstof in de lucht afneemt. Zo'n norm, die trekt ergens een lijntje, zo van,
Nou, oké, okay, met zoveel stikstof in de lucht maximaal hebben we nog een klein beetje invloed op de gezondheid, maar je moet ergens een grens trekken, dat vinden we dan nog acceptabel. Dat is een waardeoordeel. Dus ook al blijven de wetenschappelijke feiten hetzelfde over hoeveel schade, hoeveel stikstof aanricht, ja. Je kunt altijd zeggen, nou, we vinden die norm nu niet meer acceptabel, want dat geeft nog dit effect op de gezondheid. Dus wij gaan die norm omlaag brengen. Nou ja, precies. Dus er zit ook, daarmee zit ook de normatieve afweging ook in de wetenschappelijke modellen zelf. Ja, maar... Terwijl die niet wetenschappelijk gefundeerd is. Omdat je dus het effect, tussen het verband tussen in dit geval stikstofoxide in de lucht en effect op de gezondheid, dat is er wel. En dat kun je wetenschappelijk vaststellen. Ja. Maar waar je dan de grens trekt dat je zegt, nou, dit vinden we nog acceptabel, dat is een puur politieke of ethische afweging. Ja. Dat is geen wetenschappelijk feit. En daar kan de wetenschap dus ook eigenlijk niks over zeggen. Nou, het kan wel voorbereiden natuurlijk. Nou ja, zij kunnen informatie geven over van bij welk niveau heb je welk niveau van gezondheidseffect. Ja. Maar uiteindelijk moeten wij als politiek en als maatschappij zelf beslissen, wat vinden we nog acceptabel? Want nul risico en nul effect bestaat niet. En dat geldt, nou, dat voorbeeld is dus stikstofoxide in lucht, maar dat geldt voor alles. Dat geldt ook dus voor die waternormen, die waterkwaliteitsnorm die in 2027 dan als een soort zwaard van Damocles boven Nederland hangt. Dan heb je een norm voor hoeveel nitraat er in water mag zitten. Ja. Dat heeft bepaalde effecten, niet eens zozeer op mensen trouwens hoor, maar meer op de natuur. Kun je ook weer, is het puur een politieke afweging van wat vinden wij dan nog acceptabel? En dan kun je natuurlijk altijd zeggen van nee, het moet nog lager en nog lager. Maar dan moet je dus wel een eerlijk gesprek over voeren met de samenleving. Van wat de bijeffecten zijn en wat je er allemaal voor moet doen en laten om die norm te halen. Arno, dank voor deze uiteenzetting over het stikstofvraagstuk in grotere context. Wat de bescheiden rol van wetenschap hierin kan betekenen. En eigenlijk vooral ook van dat wij dus onder ogen moeten komen dat we zelf de kennis van de wetenschap en van de ecologen moeten blijven waarderen. En erin mee kunnen gaan, maar ook kritisch kunnen zijn wanneer we een afweging maken tussen verschillende belangrijke dingen. Dus behalve ecologie, ook economie, maatschappij en ook andere interpretaties van ecologie. Hè? Want kennelijk is het ook zo dat er bijvoorbeeld opeens heel veel offers worden gemaakt. En in dit geval gaat het om miljarden. Voor het voortbestaan dus van een bepaald type muis. Of andere exoten. En mijn oproep aan de burger in het land is ook, pak dat gesprek terug. Ga dat gesprek aan met de politiek daarover en ook op dat niveau. Niet alleen van op dat detailniveau van hoeveel boeren moeten er weg. Nee, ga het gesprek aan over welke waarden wegen we nou eigenlijk af bij dat soort beslissingen. En wat vinden we eigenlijk dat natuur is? Ja, ja. Welke natuur willen we ook? Nu zie je dus dat er eigenlijk weinig maatschappelijke discussie over is. Er is een sterk ecologische kritiek. Die domineert ook in het beleid. Ja. Met als gevaar dat heel veel mensen eigenlijk duurzaamheid steeds meer als een ideologie gaan zien. Als een SDG-doel, als een 2030-agenda. Dat is een serieus gevaar van de huidige benadering. Dat is het gevaar van dat burgers voelen, het gevoel krijgen van dit is helemaal niet meer mijn beleid en mijn land. Dat wordt over me uitgestort terwijl ik er niks over te zeggen heb. Ja. Maar als burger heb je er wel iets over te zeggen, hoe je al die waarden afweegt. Ja, en dat is dus het gevaar nu van wat de Haagse technocratie met ons doet. Ze misbruiken eigenlijk de EU door te zeggen van het moet van de EU. En de wetenschap, het moet van de wetenschap. Ja, en daarmee zetten ze eigenlijk ook op het spel de interesse van mensen in een duurzame, natuurlijke wereld. Uiteindelijk zet je ze overinterpreteren het, waardoor mensen er cynisch over worden. Hè? Terwijl ik denk dat heel veel mensen voor biodiversiteit zijn en voor Natura-gebieden. Ja, dat is helemaal niet iets. Ik denk daarover op zich hoor ik geen scepties over. Alleen de consequenties zijn zo groot. Dat kun je ook zijn zonder de landbouw de nek om te draaien en zonder de hele bouwsector tot stilstand te brengen. Dan kun je wel degelijk nog hart voor de natuur hebben en biodiversiteit belangrijk vinden. Het idee dat het een of het ander is dat is echt typerend voor de waanzin waarin Nederland zich vastgedraaid heeft. Arno, dank dat je hier was. Dit is een mooie afsluiting. Dus de waanzin, het gevaar van een ecocratie.
Ja, hier bij De Nieuwe Wereld maken we meer opnames, dus zorg dat je lid wordt. Misschien ben je het al, geef commentaar, opmerkingen, mag ook kritisch. Stel vragen, misschien kan ik Arnoud verleiden om nog een keer te komen. Dan kunnen we die vragen nog eens met elkaar afwikkelen. Hij heeft een mooi stuk geschreven in het online tijdschrift Winia's Week. Ik zal die link plaatsen onder de video, dus reageer daar ook op. Leuk. En ja, nou, nogmaals dank. En de gedachtenuitwisseling over dit thema gaat door, hè? Want we gaan kijken hoe het kabinet gaat reageren op Remkes. En dan zitten we weer in de volgende fase. Maar de bredere vragen die niet in dit discours worden gesteld zijn natuurlijk... wat is natuur nog in dit land? Hoe waarderen we het? En, wat hebben we ervoor over? En ik blijf er mee bezig met dit thema, want het is echt heel belangrijk voor Nederland. Nou ja, dat snapt iedereen als je alleen al kijkt naar de bedragen die ermee gemoeid zijn. Maar ook, ja. Maar het is meer dan alleen geld. De consequenties van woningbouw. Het is meer dan alleen geld. Het is ook hoe de hele maatschappij eigenlijk onder de knoet van wat ik dan maar weer even de ecolobby noem gebracht wordt. Over dat geld trouwens nog één slotopmerking. Het verbaasde mij wel heel erg hoe makkelijk eigenlijk Remkes geld uitdeelt. Ook met verwoordingen als van die 600 piekbelasters. Die kunnen eventueel uitgekocht worden. En dat gaat dan niet tegen marktconforme prijzen, maar tegen prijzen die ze ooit eventueel kunnen krijgen. Ja. Het is echt ongelooflijk hoe makkelijker zakken geld naar problemen worden gegooid in Nederland. Maar dat is ook... Echt een teken van het gebrek aan creativiteit. En dat is ook hoe de politiek zich probeert pijnlijke keuzes te vermijden. Ja. Smijt er maar weer een zak geld tegenaan. Afkopen. Ja, zo van het is toch maar belastinggeld, weet je wel. Arnoud, dank dat je er was. Ja, graag gedaan. Vond je dit ook een interessant gesprek? Abonneer je dan vooral op ons kanaal. Dan krijg je iedere keer als eerste nieuwe gesprekken. Bedankt voor het kijken en tot ziens.